Anna, welkom. Anna Molnar. Ja, Jij gaat dankjewel. een voorproefje bieden van het interview wat we met jou gaan doen. Ja, klopt. Ja, want mijn standaardvraag is eigenlijk altijd: wat is jouw favoriete boek? Daar ben ik altijd naar op zoek, omdat dat zoveel over je vertelt, veel meer dan je zou denken. Dus ja, Imke, wat is jouw favoriete boek? Het eerste boek waar ik op kom is dit boek, Momo en de tijdspaarders van Miguel Ende, waar we in onze trainingen heel vaak uit citeren, omdat het precies gaat over wat voor ons van belang is. Oké, dan krijgen we dat waarschijnlijk in de borrel te horen, denk ik zo. Maar waarom ik dit vraag is omdat je favoriete boek, dus waar je inderdaad inspiratie uitput en quotes uitput, dat is ook een soort van spiegelbeeld van jezelf. Want van alle boeken op de wereld heb je die gekozen, dat boek. En wat jou daarin aanspreekt is iets anders dan een ander. Als je bijvoorbeeld naar een boekenclub zou gaan en je zou dat boek behandelen met andere mensen, dan zouden ze er iets anders uithalen dan jij hebt gevonden. Dus het geeft iets weer van jezelf. En ook als je bijvoorbeeld over een paar jaar het boek opnieuw gaat lezen, dan haal je er weer andere dingetjes uit. Dus dat is interessant om te zien, van wat is het dat jou op dat moment aanspreekt en wat zegt dat over jou op dit moment? Dus daar gaan we mee aan de slag. Dat is eigenlijk wat ik doe. Want mijn achtergrond is, ik heb Italiaans gestudeerd. Ik heb een grote passie voor taal en cultuur. En het is me opgevallen dat bij life coaching heel erg veel uitmaakt de betekenis die je aan woorden geeft. Dus het is interessant om naar woorden op zoek te gaan. En ja, een boek is natuurlijk woordenvol met allemaal woorden. En als die je aanspreken, dan ben je al een eind op weg om in kaart te brengen wat jou boeit, wat je aanspreekt, wat jouw waarden zijn. En dat helpt om te kijken van wat jou kan helpen om vooruit te komen, om jouw doelen te bereiken, om je droomleven te leven. Dat is wat mij ook aansprak, denk ik, toen wij elkaar ontmoetten. Ik voel ook een overeenkomst met de dingen die wij doen, in het lied natuurlijk, waarin ook zoveel van iemand zichtbaar wordt en wat zo'n goede basis is om iemand verder te coachen om de dingen te doen die hij of zij in het leven te doen heeft. Dus ik vind het heel erg leuk om je wat uitgebreider te spreken op onze komende liveborrel. Nu nog eventjes niet. Dus voor nu denk ik dat we het hier even bij houden. En dan wil ik ons gesprek graag voortzetten. Ik denk op 20 of 26 juni. Dan hopen we dat de volgende borrel die gepland staat gewoon doorgaat. En dan spreken we elkaar nader. Ja, Dank je heel wel. goed. Ja, jullie ook bedankt. En ik En tot verhoor dan. Oké. Okay. jullie.